Hoi, ik ben Nout. En ik ben Fabienne. Wij komen van de school basisschool Neerakker. En Heithuizen. Wij staan hier voor het oudercentrum Beek en Bos. We komen hier rozen brengen voor de oma's. Kom maar achter ons aan. Hallo. Hallo. Wat komen jullie doen? We komen rozen brengen aan de oma's. Oh, dat is leuk. Dat zullen de oma's leuk vinden. Jullie mogen doorlopen in de zaal, want daar zullen wel oma's zitten. Oké, bedankt. Lang zal ze leven, lang zullen ze leven, lang zullen ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Piep, hoera! Judepiep, hoera! Judepiep, hoera! Goedemorgen jongelui, wat leuk dat je ons oma's met moederdag komt verrassen. Maar wij hebben ook een verrassing voor u. Wij gaan een liedje zingen. Knaapje zag een roosje staan. Mevrouw Hermans? Knaapje zag een roosje staan, het roosje op de heide. Het had zo'n kleurig kleedje aan, snel is hij erheen gegaan. Het was of het hem beide. Roosje, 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 roosje op de heide. Knaapje zei, ik pluk u af, roosje op de heide. Het roosje zei, ik weer u af, en ik preek u voor uw straf. Wilt gij dat ik lijde? Roosje, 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 roosje op de heide. En het wilde knaapje brak, het roosje op de heide. Het roosje weerde zich en stak, maar de knaap rukt van de tak. Het roosje op de heide. Roosje, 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 roosje op de heide. Dit is Thijs van de Schoor. Dit centrum heeft 2 prijzen gewonnen. Kunt u er iets meer over vertellen? Jazeker. De eerste prijs die we gewonnen hebben, dat ging over de klanttevredenheid. Het is zo dat wij ieder 2 jaar hier meten aan de mensen, eigenlijk aan de bewoners vragen van hoe dat ze, of ze tevreden zijn over de zorg. En is het zo dat wij daar landelijk het beste in waren met dit verzorgingshuis. Dat betekent dus dat onze bewoners het meest tevreden waren van alle verzorgingshuizen en verpleeghuizen in Nederland op dat gebied. De andere prijs ging over de gastvrijheid met sterren. Het is heel belangrijk dat wij heel gastvrij en heel klantvriendelijk zijn. Dat ons personeel beleefd is bijvoorbeeld. En daar hebben wij aan een wedstrijd meegedaan. Daar kon je sterren winnen. Daar hebben we de maximaal aantal sterren gehad. En landelijk kwamen we daar op de 5e plaats. We hebben nog een verrassing voor jullie. We hebben rozenstruikjes meegebracht en die gaan we straks buiten poten. Maar nu gaan we eerst een interview houden. En wie bent u? Mevrouw Verheide, En hoe oud bent u? 89. En bent u zelf ook moeder? Ja, ik ben 9 kinderen. En heeft u kinderen of kleinkinderen? 27 kleinkinderen. Oké. En 8 kleinkinderen. Dus de 7e is op komst. Ik moet zeggen dat jullie erg goed kunnen zingen met z'n allen. Nou, dat valt wel mee, hè. Kunt u iets vertellen over uw kinderen en over uw kleinkinderen? Ja, ik heb 3 kinderen, 8 kleinkinderen en 5 achterkleinkinderen. Dus Kunt u een paar namen noemen? namen van mijn kinderen, Ine en Antoinette en Daphne. Dit is mevrouw Bonen. Die houdt heel veel van tuinieren. Kunt u er iets over vertellen?
Nou, vertellen, dat was altijd wel anders. Mijn moeder had een kinder. En ik heb er geen en de minzel dood. Hoi, en wie bent u? Brigitte. Hoe werd vroeger bij u moederdag gevierd? Het was toen nog echt niet in de moeder, zal ik maar zeggen, moederdag. Dat hebben we nooit gevierd. Is mijn moeder ook jong gestorven, die was pas 59. Maar moederdag, dat is toch het van wat later gekomen is. Ik heb gehoord dat het in de Verenigde Staten ontstaan is doordat een dame, haar moeder, ernstig krank was. En toen heeft ze gezegd, moeten we 1 dag in het jaar hebben wat speciaal voor moeder is. En zodoende hebben we nu allemaal moederdag. Hierachter zitten ze nog te graven. Dit is Jos. Jos, hoe verzorg je rozen? Rozen die hebben hetzelfde nodig als wat wij mensen nodig hebben. Dus goed, genoeg te eten en te drinken. Dus we gaan dadelijk zorgen dat ze in goede grond komen te staan. En dan doen we er water bij. En dat is eigenlijk de beste basis voor de groei. En daarna moet de zon gaan schijnen en dan komt dat helemaal goed. En hoeveel rozen worden er per jaar ongeveer gemaakt? In Nederland worden er ongeveer, ik denk, tussen de 10 en de 15 miljoen rozen geproduceerd. En ik denk dat er in totaal wel meer dan 1500 soorten rozen zijn. Dus er zijn er heel veel. En wij hebben de mooiste uitgezocht hier om vandaag samen met jullie te gaan planten. Ik hoorde nog iets van een kinderkroonroos. Hoe zit dat? Ja, dat klopt. We vinden het logo van de kinderkroon heel erg leuk. Er zitten heel veel kleuren in. Dus we zijn bezig om speciaal voor het programma een kinderkroonroos te selecteren. Daar zijn we op dit moment nog mee bezig. Dus het moet een hele mooie bonte roos worden met veel kleuren. En op het moment dat we die geselecteerd hebben, dan zullen we die presenteren. Oké, jongens en meisjes, we hebben net de rozen uit de verpakking gehaald en uit de folie. Dus ik ga tot 3 tellen en bij 3 gaan we ze allemaal tegelijk in het perkje zetten. 1, 2, 3. Beste kinderen en ook de hovenier, heel fijn dat jullie dat voor ons hebben willen doen vandaag. Zoals jullie weten, oude mensen hadden vroeger altijd rozen in de tuin. Ja, en die kunnen dadelijk daar, dankzij jullie, kunnen ze daarvan genieten. Namens alle mensen van Beek en Bos, heel hartelijk dank dat jullie dat voor ons hebben willen doen. Dankjewel. We hebben dit heel graag gedaan en we komen op het eind van het schooljaar komen we vast zeker nog wel eens kijken. En we wensen de bewoners van Beek en Bos allemaal nog een fijne moederdag. Heel fijn, dankjewel. Alsjeblieft.